Oh, ja. Dan doop ik jou. Jo. Dan doop ik jou tot barones van Tjurkenmeer. Gerard, we willen los. We zijn los. Hoe is het? Nou, dit is echt mooi. Oh, je shit er naar boven. Ja, dat dacht ik ook. Het was glashelder, we hadden een ontzettend goed zicht, dus dat was wel een 9 plus. Geweldig, ja. Alweer de eindresultaat een beetje minder. We zijn dwars door het mais in geweest. Maar dat weer wel lachen hier brullen. Ja, ik vond het een hele mooie vaart. Je hebt alleen, omdat het zo vlagerig is, was de landing een beetje heftig. Nee, want de boer mij wel naar een shitje. Ja, dat denk ik wel. We hebben een stukje geholpen, hè? Aangezien ze in Friesland hele grote weilanden hebben, is dat hier niet zo heel erg. Dat moet je bij ons niet doen, maar hier kan het. Nou, en hoe wie de vlucht in het geheel? Oh, prachtig, prachtig. Ja? Ja, dit is echt een aanrader voor iedereen. Dit is zo mooi. Het is een hele belevenis. Het is heel stil daarboven en ja, heel mooi.